lieve, lieve mensen van St. Bartholomeusplein. Ondanks het feestgevoel waar dat wij zo lang op gewacht hebben, kunnen wij, de Flemish Caledonian Pipes and Drums Clan Mackenzie, niet nalaten om even stil te staan bij het zinloze oorlogsgeweld en de vele milieurampen die de mensheid treffen. En daarom brengen wij enkele nummers gewoon om ons gevoel te uiten naar al die slachtoffers en naar al die gedupeerden van alles wat er gebeurt. Daarvoor zal eerst onze pipemeester Jelle Oudenhuizen een tune spelen, Sands of Kuwait. En daarna gaat er een woordje vallen dat ik zal brengen. En dan kan ik ineens maar aankondigen dat dit zal opgevolgd worden door onze, en ik mag dat nu wel zeggen, onze huiszangeres. Onze Sarah van Kromburgen. Chris van Kromburgen. Dat is niemand in België in een enkele pipeband die zo iemand rijk is. Dus straks komt Sarah nog een keer voor een laatste nummer te brengen. En het doet ons allemaal zoveel deugd. Een klein beetje ter nagedachtenis van alles wat er gebeurt. Jelle Houdenhuis. Songtekst van The Longest Mile, gezongen door Kimberly Klaas. Deep in the woods, the hours are long. Winter is coming and the fighting is strong. It's more than a year that I hold you, my dear. It's meer dan een jaar geleden dat ik u in mijn armen hield, mijn liefste. My thoughts after wonder and room. Mijn gedachten dwalen in het rond. The longest mile is the last mile home. Jazeker mensen, de langste mijl is altijd de laatste mijl op weg naar huis. There was a service in the chapel today. We prayed. We hebben samen gebeden. It seems like old Bill get it today. Het lijkt erop dat ze old Bill te pakken kregen vandaag. Please, don't tell Mary yet. He is not coming back. There's a train rolling over the hills. Some return, some never will. Velen komen terug, maar velen ook nooit meer. My thoughts after wandering room. The longest mile is the last mile home. Nu brengen onze PM Jelle en zangeres Sarah nog een hulde.